Alright, Shalom. It's the brother Takwara from GMS Suriname coming back with another lesson through the spirit and power of Yahweh Bahashem Yahweh Shai. But before I want to start, I want to say Kal Halal Yam La Abanawo Yahweh Bahashem Yahweh Shai Bahashem Rakak Dashal Amat, which means all praises to our Father Yahweh, in the name of His only begotten Son, Yahweh Shai, in the name of the Holy Spirit of truth, and there is always double honors to my elders and apostles of great millstone that do rule well and have taught me this truth, men that are worthy of their double honors. Peace and salutations to the hopeful elect, the house of David, the Bayat Dawidah, you brethren that are laboring and pushing this word in truth and sincerity throughout the four corners of the earth. So basically, this is a prophecy update. This is the article on RT, RT News. So the trade war, man, it's getting heavier, man. So what I want to do, I'm gonna talk to the people in the Suriname language so that they can understand what I'm saying. Lord willing, Adawan Ratasa, this is edifying, to let the people know that the trade war, it's getting on a much higher level, man. The Most High Yahweh Bahashem Yahweh Shai is stirring things up, man, and that is all according to prophecy, So, without further ado, I'm gonna change the language. I'm gonna go right into it. So brada na nga sa mina brada Takwara, fu GMS Suriname, ami kombaka na nga awani na nga akrakti na nga akis, fu awan sa wekar gado en trone na Yahweh, in a nefen soon awan sa wekar Jesus en trone na Yahweh Shai. Zabito ami kombaka na nga wa video, zabito dis na wa prophecy update, zabito en ala desansi nep sa sumar, ala san lek fam taking. In de vorige video, alasan sa sa tapagron tapu idedi na volgens profetie fu a Bijbel. Isabito, alasan sa sa tapagron tapu skrif in a Bijbel, de in a Bijbel. E vola, en dis na news, orti.com, isabito ang artikel. Fu sor unu fantak at handelsoorlog. Isabito, lek val askrif ja handelsoorlog begint. Isabito, start no sane faya. Isabito, omdat Donald Trump, a president fu Amerika, isabito, amay bigi oppo den tarifo. Isabito, fuden goederen voor de man. Isabito, de goederen, tere may sen gua China. Isabito, amay oppo den prijs voor den goederen voor de man. Je volgt en no China seref no kolai katori. Isabito, de man no kolai ka model fa de man oppo den tarifo. Isabito, omdat Donald J. Trump imsap tutak na moro hiwang potamalek president. Isabito, voor de president voor Amerika en ano sumar. Isabito, sosof kan vervul profetie voor a Bijbel. Sosof amoro hiwan wani kan vervul. Isabito, dus molisi. Handelsoorlog begint. China wreekt zich met 25% tarieven op 34 miljard US-dollar aan import uit de Verenigde Staten. Enkele uren nadat de Verenigde Staten 25% handelstarieven op 34 miljard aan Chinese goederen hadden geïntroduceerd, heeft Peking opnieuw spiegels genomen tegen de Amerikaanse invoer. Je volgt? Dus na baka di deman oppo den tarif. Isabito, Donald J. Trump, amatak serikes sa. Isabito, ala fasiere, isapato, obigi oppo den tarif mek den san komoro diriere. Isabito, de weri. Je volgt? De man China, de man no teken. Isabito, de man seref bigi oppo den tarif tu. Je volgt, de man seref bigi oppo den prijs voor den goederen of de man. Je zie? Dus alla desansi na Bijbelse profetie, na handelsoorlog denono gaande. Isabito, en next nep sa zomer, alla desansi skrifi. Je zie? Nadat de Verenigde Staten de nieuwe tarieven introduceerden, werden ook de wederzijdse maatregelen van China onmiddellijk. Je ziet, onmiddellijk. Dus baka die amang Donald J. Trump. Isabito, DJ Trump. Die amang die opdracht van tak, ala fasi wabif op den tarieven. Isabito, direct de maf China. De mat treffen maatregelen tak sang dis uno taking. Isabito, uno taking. Je follow? Wabi fight gomaka, wabi fit tegen de man. Isabito, wabi unu serif wabi fit. Isabito against de man. En nuno na dat tipsa. Je follow? Nadat de Verenigde Staten de nieuwe tarieven introduceerden, werden ook de wederzijdse maatregelen van China onmiddellijk van kracht, zei de woordvoerder van het Chinese ministerie van Buitenlandse Zaken, Liu Kang. Hij heeft niet aangegeven hoeveel of soorten Amerikaanse goederen door China zullen worden belast. China's ministerie van Handel zei eerder
al dat het land geen andere keuze heeft dan terug te vechten. Je ziet, dan terug te vechten nadat de Verenigde Staten, nadat de VS de grootste handelsoorlog in de economische geschiedenis hebben gelanceerd. Je ziet, dus de maftent vindt dat, oh, de ma op den prijs. Je sabi to. En plus de prijzen zijn de ma op anoja. Je sabi to. De ma op den prijs gevaarlijk. 5 barki miljard. 808 miljard. Je sabi to. De ma zref koshi tak no man a furu. Je sabi to. Alla fasi wabi fit. Je sabi to. Wabi fit baka. Je sabi to. Wabi fit against de man. Tegen de man. Je zie? Maar schreef dat in China's ministerie van Handel zei eerder al dat het land geen andere keuze heeft dan terug te vechten nadat de VS de grootste handelsoorlog in de economische geschiedenis hebben gelanceerd. Peking beschuldigde Washington ook van het schenden van de handelsregels van de Wereldhandelsorganisatie. Trump werpt belangen, Trump werpt belangen in handelsoorlog met China. Je volgt? Dus nu na Amerika en China op een trade war. Je ziet een trade war die gaande, een handelsoorlog die gaande tussen Amerika en China. Je ziet toch? De mij op den tarieven voor den goederen of de man. Je ziet toch? De mij importeer en exporteer desan. Je ziet? En alle desans aan de zomer, de man Amerika, president Donald Trump. Amai suku trobi na ala de tratra kondre sosof kan vervul bijbelse profetie want de sans nep sa zomer ano zomer amoro hiwa epoten tapa man spirit fudu ala de santi isabi to wana amoro hiwa control ala den president sa yeshi tap in ala den kondre je follow na amoro hiwa control ala de man first tang sa de man taki isabi to sa de man do sosof kan vervul amoro hiwa wani je zie Trump werpt belangen in handelsoorlog met China mikt op nog eens 200 miljard aan invoer met tarief. Je ziet? Dus amoro amai hidem amai verhoging. Je sabi to? Amai verhogen prijs van tak 1. Je sabi to? Ja bede omeni. In zoveel. Oh, serieus sa 2 zoveel ere. Je sabi to? Na precies zo amanat erokot Donald J. Dat me kamana een stupid boktout nigga. Je sabi to? Mana a wel fu amoro hiwa mus vervul. Next nep sa zomer. Je volgt? Deze tarieven zijn in strijd met de WTO-regels en vormen een typische trade bully, die een ernstige bedreiging vormt voor de veiligheid van de wereldwijde industrie en waardeketens. Bovendien zal het wereldwijde economische herstel belemmeren. Je ziet, economische herstel, wereldwijde zal het wereldwijde economische herstel belemmeren en wereldwijde onrust op de markt veroorzaken, terwijl het een klap toebrengt aan veel multinationals, bedrijven en gewone consumenten, zei het ministerie vrijdag. Het voegde eraan toe dat in plaats van de belangen van Amerikaanse bedrijven en mensen dienen, de transactie contraproductief en schadelijk zal blijken te zijn. Amerikaanse tarieven van 25% zijn van toepassing op 818 Chinese import ter waarde van 34 miljard. Is op z'n 34 miljard. Je ziet, maar niks nips zomaar. Je volgt? Ze vormden de eerste fase in heffingen die door de regering Trump worden bedreigd voor in totaal 450 miljard dollar aan Chinese goederen. Je volgt? Dus de man schreef effect against de man van Amerika van tak, oh je op prijs, misref op prijs. Je sabi to, you can do this, misref do this, maar na moro je schreef pota spirit. Je sabi to, sosof kan creëer chaos, want chaos moest, je sabi to am kong. Je sabi to, sosof de man kachara derde wereldoorlog, want dat na een main prophecy. Je sabi to, dat na een hoofdprofetie sa moest vervul. Derde wereldoorlog en na legja. Je sabi to? De Amerikaanse president Donald Trump vertelde donderdag aan de verslaggevers dat de Amerikaanse tarieven op nog eens 16 miljard aan Chinese goederen binnen 2 weken van kracht worden. Hij voegde eraan toe dat de VS klaar is om nog eens 200 miljard te targeten. Je ziet?
Dus de man poteng batak, oh, zolang de mij kon against de man. De man China e kon against de man Amerika. De mij kop, de man Amerika e pot moro, de mij moro hier prijs. Is oh, you want fit against me? Moro hier prijs. Na precies zo de man Amerika Iroko. Is dat beter president Trump. Je ziet? Hij voegde eraan toe dat de VS klaar is om nog eens 200 miljard te targeten. En dan nog eens 300 miljard meer als Peking wraak neemt. Dus zolang de man atibrong, is dat beter? Amoro amai hier prijs. Oh, dus je want atibrong. Maar sorry tak me moro op a prijs. U op a prijs hè? Is dat beter? Je volgt. Maar niks is sa zomaar, omdat nou wanifu je hou bahashem je hou shai moest vervullen. Je ziet? Peking dringt erbij Peking dringt erbij de EU op aan samen op te treden tegen het Amerikaanse protectionisme. Je ziet? En alle de sans na profetie, want EU is dat beter ook go against Babylon, that great whore. Is dat beter? A Europese Unie, is dat beter? De moet go against Amerika en de Europese Unie bestaat uit 10 countries. Is dat beter Frankrijk, België en alle de wanti. Je volgt? Alle de countries ook go against Amerika en do bom Amerika, do vernietig Amerika en de atoomraketten, de atoombommen. Je ziet? Om te komen prijs heb. Om te prijs heb. Maar lees de Bijbelteksten in het Nederlands. Fuka apwamoro. Is dat beter? Hoe kan verstaan moro abrasa a story ego. Dit is na boek of Spreuken hoofdstuk 21 vers 1. We beginnen vers 1. Het hart van de koning en de koning ja represent de president. Want if you know een president, dan lijkt you know een koning van kondre dat. Je ziet? Lijkt van Donald Trump, amana a koning voor Amerika. Lijkt van Putin, amana na a koning. Is dat beter? Voor Russia, want amana president. Je ziet? Lijkt van Macron, amana koning. Is dat beter? Want amana koning voor Frankrijk, want amana president voor Frankrijk. Je ziet? Dus een koning represent de president tapagron tapu. Bouta seref deni. Je alla de srana man denkt dat ja, Bouta doet dit, Bouta. Nee, Bouta nee doet niks. Na moro hiwan e doet alasani. Je volgt en dan schrijft jij in het boek of Spreuken hoofdstuk 21 vers 1. Het hart en anetak letterlijk abrayu ati say e pompo brodo. Dat nomo e do. Is dat beter? E tak abrayu verstaan, je denken, je gedachten. Het hart van de koning, dus met andere woorden, het verstand van de koning, de president, ligt in de handen van de Heere, Yahweh. Je ziet, alle den verstand, alle den gedachten, alle den mind voor de koning, voor de president, zou je tapagron tapo. Die na anu van moro hiwang. Ano die de mas, ano die de libisma anu, adin anu voor amoro hiwang. Je volgt? En dat want tak to dat de man doe sa de mawani, maar de man het doe sa amoro hiwang wani. Je volgt? Het hart van de koning ligt in de handen van de Heere Yahweh. Als een waterloop kan het naar alle kanten worden gebogen, zodat de koning precies doet wat de Heere wil. Je ziet? Dus like van Donald Trump, is dat beter aan mij hidden tarieven voor de goederen voor de man. Is dat beter? Na amoro hiwa epota spirit na ta president Trump voor doe de santi. Is dat beter? Sosof kan creëer chaos. Je ziet, sosof mek derde wereldoorlog sa. Je volgt? Want voor derde wereldoorlog moest op sa. Want moest gebeuren. Is dat beter? De man moest kies trobi. Je volgt? En namoro hiwa epota spirit na tap Trump voor suku trobi na ala den kondre. Je ziet? Amai suku trobi na Russia, China, Iran, amai tapadi, ama stop na adil sama amambe abi na de maf Iran. Je ziet? Maar namoro hiwa control ala de santi. En volgens de Bijbel, alle de kondre ook go against Amerika. Is dat beter, want do haat Amerika. Do haat Donald Trump. No de bigi haat amangba. Ching a profetie dat is vervuld. Kom teken direct. Een boek of Openbaring. Hoofdstuk 17. Vers 16. Is dat beter, want alle de kondre ook go against Amerika. Is dat beter, en do vernietig Amerika. Je ziet, do vernietig Amerika, do bom Amerika ng ICBM missiles. 200 miljoen. Is dat beter, atoomraketten o lusgo dape in Amerika. Je volgt? Want namoro hiwan wil, namoro hiwan wani moest vervul, moest gebeuren, moest opsa. Dit is na boek of Openbaring hoofdstuk 17. We beginnen vers 16, mo lees tanga 17. En we tap na nga disi. Het beest, a beest represent a NATO.
En dat want ook North Atlantic Treaty Organization. Je ziet, het beest en zijn 10 horens, a 10 horens representen 10 country, a EU, a Europese Unie. Het beest en zijn 10 horens, like van taki naar a EU, en dat na de 10 country, en Frankrijk, die in België, Isabita, Germany, en alle die wanti. Het beest en zijn 10 horens zullen de hoer haten, sumana a hoer, Amerika. Je follow? Dus alle den country do haat Amerikaan. Nu de bigi haat Amerika ba, omdat Donald Trump het walo rommel. Isabito amai do sama wani. You see, mana moro hiwai doing. Isabito moro hiwai potenta pa mas spirifa doing. You see, wan next nep sa zomer. Het beest en zijn 10 horens zullen de hoer haten, a hoer, represent Babylon, Amerika. Je sabi to? Want de mo haat Amerika. Na lek fa de mai, ik go, de maf China, ik go tegen Amerika, de Verenigde Staten, VS. Je sabi to? Het beest en zijn 10 horens zullen de hoer haten. Zij zullen haar alles afnemen en haar naakt laten liggen. Dus met andere woorden, door vernietig Amerika. Je sabi to? Alla de wolkenkrabbers zei je in Amerika, de biggie gebouw. Alla de biggie gebouw dat vernietig. Je sabi to? Dat want ook naakt. Is dat beter? Zij zullen haar alles afnemen en haar naakt laten liggen. Omdat Amerika otro een woestijn. Na lekva ineshi nuex in een woestijn. So santi. Na precies zo Amerika ode. Is dat beter? Complete desolate. Zij zullen haar alles afnemen en haar naakt laten liggen. Zij zullen haar vlees eten en haar daarna verbranden. Je ziet aan het letterlijk van tak adonya memeti. Ze zullen haar vlees eten. Nee, is niet letterlijk. Omdat zolang je naar de heilige geest. Amoro hiwan o bless you naar een heilige geest. Sana a true wisdom knowledge naar understanding voor a Bijbel. Is dat beter? Je maar verstaan de sensie. Omdat omsap toetak a Bijbel schrijft in symbolisme. Codes. Is dat beter? Parables. A Bijbel ano alas manteka Bijbel. Dat je begilis gewoon. On understanding of on knowledge. Is dat beter? Zonder inzicht. Je normaal leest de Bijbel. Zonder de heilige geest. Je normaal leest de Bijbel. Is dat beter? Dat mek uno lek den profeten voor Amorohiwa. Amorohiwa bless uno na a heilige geest. In het Hebreeuws naar Kakwadash. Is dat beter? Amorohiwa bless uno na a heilige geest. Voor kan waarschuwen den people. Voor kan teach den people. Is dat beter? Sa a Bijbel tak precies. Is dat beter? Zij zullen haar vlees eten en haar daarna verbranden. Je ziet? Ze zullen haar verbranden. Alle den countries zei je. China, Iran, Irak, Noord-Korea, Russia, vooral Russia. Russia na moro powerful country. Je ziet? Omdat de ma op de moro powerful missiles. Je ziet? Alle de countries dat ook go against Amerika en do vernietig Amerika na fire. Je ziet? Eerste in a uruting. Je ziet? Amoro hiyon vernietig a grond tapu nga watra in aten fnoa. Ma alisja o vernietig nga fire en dat na a hel in sa yobrong. Hel ano ondro do tipeo goda a yob nee. Hel na a destruction fu Babylon. Isabito a lake of fire. Dat na te Babylon o vernietig. Isabito te Amerika o vernietig. Je ziet, zij zullen haar alles afnemen en haar naakt laten liggen. Zij zullen haar vlees eten en haar daarna verbranden. Want God, Yahweh, heeft hun het verlangen gegeven samen te werken en hun koninkrijk aan het beest te geven. Je ziet, na moro hiwa schreef het doe alla desanti. Is dat beter? Na moro hiwa het doe alla desanti. Schreef in Jesaja hoofdstuk 45, vers 17. Tak na moro hiwa het doe alla desanti. Is dat beter? Ik de Heer doe al die dingen. Je ziet? Want God, Yahweh, heeft hun het verlangen gegeven samen te werken en hun koninkrijk aan het beest te geven, totdat de woorden, je ziet, totdat de woorden van God, Yahweh, uitkomen. Want na profetie, het woord profetie, dat wil zeggen, je takwansan vos o gebeur. Je ziet, en dat maakt een profeet, en nee, voor een profeet, nou een profeet. Omdat profeet, het woord profeet betekent gewoon, je takwansan voor zo gebeurt. To say before, that is what the word prophecy means. Je ziet, to say before. Je volgt, totdat de woorden van God, Yahweh, uitkomen, want na de woord voor Amorohiwa moest vervullen. Is dat beter? Alasansa schreef in de Bijbel na de woord voor Amorohiwa. En sa Amorohiwa taki o vervul, o gebeur. Wens je een brief of niet, maar o gebeur. Als schreef in het boek of Numeri hoofdstuk 23, vers 19 van tak Amorohiwa ano maf lei.
Ano wan leima, gado ano wan leima, libisman an leima, maar moro hiwan niet. Te ou takwasan of ta takwasan, ou gebeur. Wins je wan bribe of niet, maar ou gebeur. Je sabi toch, omdat na volgens a Bijbel. Je ziet? Na volgens a moro hiwan. Dus im sabi, Amerika ou vernietigd door fire. Je ziet? Totdat de woorden van God Yahweh uitkomen, daarmee vervullen zij, alle den presidenten, is dat beter? Daarmee vervullen zij, zonder het te weten, Gods plan. Yahweh's plan, want na moro hiwan plan. Tak derde wereldoorlog moest fiti. Na plan van moro hiwan, na wani dape fu amoro hiwan. Dat na sa amoro hiwan wani. Tak derde wereldoorlog moest fiti. Want dat schreef in Exodus hoofdstuk 15 vers 3. Tak amoro hiwan, awan so we kar gado. En trune na Yahweh, na wamaf oorlog, na wamaf war. Is dat beter? En na moro hiwan potent op de man spirit. De man zelf no sabi. De man Donald Trump, aan mij denkt, tak kan mij doen des aan gewoon. Maar man no sap zelf tak na moro hiwan e controle man. Ama na wan puppet. Is dat beter? Ama na wan popje na lekte je tek wan popje je bigi play nangen. Zolang you know take and play. Ano guess like o beweeg. Is dat beter? Ano beweeg. Zolang you know beweging. Na precies so amoro hiwan de. Is dat beter? Ala de kono, ala den presidente say shita pagron tapu na moro hiwan gado ya hawo in na ening e control ala de mati. Je follow? Lek fa amoro hiwan e control. President Desiree Delano Bouterse. Is dat beter? Hoe make ala de san gebeuren. Is dat beter? Hi ala den prijs. Je ziet? Next nep sa suma tapagron tot tapagron tapu. Omdat profetie fu amoro hiwan moest vervullen. Je follow? So with that, Lord willing, this is edifying to hopefully elect hier in Suriname. Nang amoro hiwan wani krachti nang geest. A lesson job kan bouw je geloof op. Is dat beter? Na news. Je follow? En dat make unu de profete fu amoro hiwan. Naf dat ude. Is dat beter fu ko waarschuw den people. Fu waarschuw den people. Make them people de alert. Fu sape sa. Is dat beter? Make them people de alert fu sape sa. Is dat beter? Unu lek den profete. Amoro hiwan rise unu op. So sof kan make de libis matap grond tapu. Sabi fu sanda pasi ekong. Want na fu dat ude. Unu lek den profete. Dat na unu roko. You see? So mi want tap no, mi want tak barakate Yahweh shai, barakate Yahweh shai, kal halal yam la abnaw, Yahweh bahashem shai, bahashem rakak with dash shal amat, which means all praises to our Father Yahweh in the name of His only begotten Son Yahweh shai, in the name of the Holy Spirit of truth, and there is always double honors to my elders and apostles of Great Millstone that do rule well and that taught me this truth, men that are worthy of their double honors, peace and salutations to the hopeful elect, the house of David, the Bait, Dawidah, you brethren that are laboring and pushing this word in truth and sincerity throughout the four corners of the earth. So with that, I want to say, Shalom.